gaat allemaal niet goed komen met FIFA 15 Ultimate Team. Ik ga proberen door te gaan. Maar hopelijk winnen we dan nog wel een paar potjes. Ik hoop Klaas-Jan-Stuntelaar nog te kopen voor weinig coins. En dan nog wat punten te pakken voor online of singleplayer. Ik ga zo meteen een hartstikke mooie doop van hem zien. Dus ja, laten we dan nu gelijk eventjes onze opstelling veranderen. En wat blessures, rode kaart allemaal gaan wisselen. En Boeitjes op de transferlijst zetten. Dat is allemaal hartstikke leuk worden. Dus hier zien jullie dan dat ik de Jong koop. En daarna zien jullie een hartstikke mooi doelpunt van Huntelaar. Moet je dit zien. Hij neemt de bal aan. Tikt hem meer naar links. En bam, in één keer. Zo in het kruisje. Dat was zo schitterend. Moet je nog een keer zien. Je hebt nog twee keer nadat je ziet. Kijk zo aannemen. Slinkerbeen. Weer die kant op. En dan in één keer bam. Het effect zo. Ja, en dat is allemaal wat er gaat gebeuren in deze episode. Laten we nu wat meer wedstrijden gaan spelen. Hier zie je nog kaartschot op de lat. En daarna schiet iemand anders hem erin. Maar heel makkelijk was het ook. Laten we nou uiteindelijk gaan beginnen met een paar wedstrijden. En opstellingen een beetje veranderen. Want hier zie je dat het 2 bij 7 zijn. En we gaan nu een online potje spelen. Dus ik ga lekker even winnen. Let's go. Dus ik speel tegen dit team. Het is een moeilijk team. Maar hier zie je dat ik 5-2 heb verloren. Ik nog, ik ben 15 verloren. Ja, dat was best een slecht team. Maar hier zie je een paar doelpunten nog van mij in een andere wedstrijd. Dus hier, bam, uitrollen. Dat was Tony en ik samen. Dus samen zo en dan bam, mis. En dan toch een doelpunt. Dus ik vond een mooi doelpunt. Dus ja, dat was de 1-0. Toen hij in de aanval paaste hem terug. Paaste hem weer naar voren. En daar zit hij me makkelijk in. En daarna is het 1-1. En nu nog gelijk een doelpunt van FC Zoeker. Kijk, hier gelijk aftrap. Maar kijk, we zijn gelijk aan de aanval en in één keer. Maar toch moet hij haar kansen hebben, want het eerste keer lukt niet. Jammer genoeg. Dus ja, dat is allemaal hartstikke nice. Hier nog een doelpunt nu. Van makkelijk. Klaas-Jan-Huntelaar. Of anders zegt Klaas-Jan-Stuntelaar. En dan heb je nog de Pai die Tony makkelijk afmaakt. Tony heeft steeds meer van die trucs van nepschoot en alles onder controle. Hier een mooie paas op Huntelaar. Huntelaar geeft een mooie paas op McAllister. En McAllister was er net en hij is 59 algemeen. En hij zit er nog mooi in voor zijn doel. Dus dat was het. En nu zie je van dit team naar dit team naar dit team. Dus dat is het voor nu. Gaan we gelijk de wedstrijd spelen. We staan 1-0 achter. Vind ik dat niet kunnen. Vind ik echt totaal niet kunnen. Dus het is best wel een mooi doelpunt van hem. Vooral het stadion is nu helemaal zijn kleur. Komt dat hij thuis komt. En hier zie je gelijk zijn gezicht en dan aftrap van ons. Wij gaan helemaal naar voren. Maar toch, we moeten weg. En dan hier hebben we een penalty. Hij werd dik geslijt. Dus dat is een penalty. Het is helemaal waard. Dus ja, dat is een penalty. En wat gaan wij doen? Gaan we mis? Gaat hij hem tegenhouden? Gaat hij mis? Gaan we hem tegenhouden? Zit hij hem boven? Dat hij hem niet tegen kan houden? Schiet hij hem links? Schiet hij hem rechts? Wij gaan zitten in de kruis. Gaan we links? Gaan we rechts? We gaan hem boven in het midden schieten. Keep kan nooit tegenhouden. Dat is onmogelijk. Kan geen enkel keeper. Maar gasten, bedankt voor het kijken in deze video. We hebben 1-1 gespeeld. De laatste wedstrijd online. Dus hopelijk vond het allemaal leuk. Doe vooral even een blauw duimpje omhoog. Dus ik zou er zeker waarderen. En hopelijk zie ik je lang in de volgende video weer van FIFA 15 Ultimate Team. Of FIFA 15 Challenges. Volgende challenge van FIFA 15 wordt een bitchap challenge. Hopelijk vindt het allemaal leuk. Want het komt zo meteen online. Dus hopelijk vindt het allemaal leuk. Blauw duimpje omhoog. Zou ik zeker waarderen. Abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik je gewoon later. Dikke vette pizza.